Het wie wordt maar noffelijk waar. En dan had ik het natuurlijk over de zinnen. Maar staar gewoon zo dat ik meer en meer bewolking komen. En mensen bestaan voor 2 dagen mooi minder zinnen en mooi wie het waar. Maar ik had juist al zijn, de natuur kan wel wat wetter broeken. En het wetter wat er valt, 400 millimeter, misschien op plak 8, is net genoeg om de droogte zin te gaan. Nou, laten we eerst maar eens beginnen met Joen en vannacht. Dan heb ik het over bewolkt waar. Uit een trog rein, lichte rein, soms ruint het even wat steviger. Er zitten nog een paar droege perioden bij. En de temperaturen vannacht zat tussen de zon en de 9 graden. De wind komt uit zuid-zuidwest, matig en vrij krachtig. Zo letter in het kustgebied wel eens krachtig worden kunnen. En dan morgen. Morgen wordt het een roege dag. Een roege dag, maar wie het waar. Betekent rein of lichte rein. In de middag toch ik wel weer flinke droege perioden. Ja, en de temperaturen. Nou, die ligt zo om bij de 12 tot 13 graden heen in de kustgebieden en op de eilanden. Want zo'n 14, misschien wel 15 graden verder op de provincie. En dan hebben we het nog altijd nog een noffelijke temperatuur. De wind is minder noffelijk. Roeg, zeg maar. Ja, een krachtig onthudde wind in het kustgebied. Komt uit het zuidwesten maar in het zuiden, meest zuidwest. Op het Vestloon een matige en vrij krachtige wind. En een waarschuwing van windstichten. Dus, dat is mooi. En dan volg je de orendagen, het fruitsjoch. Wel, vreed hebben we nog kans op een buiken. Bewolking, meest bewolkt. Misschien let er een beetje zinnen in het watergebied, maar ik had de bewolking maar de oerenhoorn. En de temperaturen, 15 graden. En sneeuw komt dan die topdag maar zo'n 20 of 21 graden. Zinnen en droegwaar. Op sneeuw komen ze op een bui, de zinnen erbij, 15 graden. Als dat geen mooie tijd is, we moeten morgen maar weer even in het waarsjen.